Buni hamma biladi. Buni hamma biladi. Alles is klaar. Hamma narsa tayyor. Hamma narsa tayyor. Uitstekend. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Van tijd tot tijd. Vaqti bilan. Vaqti bilan. Goed idee. Yaxshi fikr. Yaxshi fikr. Hij vindt het erg leuk. Bu unga juda yoqadi. Bu unga juda yoqadi. Help mij. Yordam bering. Yordam bering. Hij komt eraan. U yaqinda keladi. U yaqinda keladi. Hij heeft gelijk. U haq. U haq. Hij is heel vervelend. U juda zerikarli. U juda zerikarli. Hij is erg beroemd. U juda mashhur. U juda mashhur. Hoe gaat het met je? Qalaysiz? Qalaysiz? Hoe gaat het met je werk? Ishlar qanday? Ishlar qanday? Haast je. Shoshiling. Shoshiling. Ik heb al gegeten. Men allaqachon yeb bo'ldim. Men allaqachon yeb bo'ldim. Ik kan je niet horen. Men sizni eshitmayapman. Men sizni eshitmayapman. Ik zou graag gaan wandelen. Men sayr qilmoqchiman. Men sayr qilmoqchiman. Ik weet niet hoe ik het moet gebruiken. Buni qanday ishlatishni bilmayman. Buni qanday ishlatishni bilmayman. Ik mag hem niet. Men buni yoqtirmayman. Men buni yoqtirmayman. Om gratis naar dit audioboek te blijven luisteren, klik je op de link in de beschrijving van de video. Je kunt dit en vele andere volledige audioboeken zonder kosten beluisteren, dankzij de proefperiode van 30 dagen.